Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid bevestigt dat er momenteel een onderzoek loopt naar het functioneren van directeur Rudrakant Umrao van het Staatsziekenfonds SZF. Aanleiding zijn signalen die recent door het nieuw aangestelde bestuur onder de aandacht van het ministerie zijn gebracht. De bewindsman deelde dit mee op donderdag 19 februari 2026. We hebben onlangs het nieuw bestuur bij het SZF geïnstalleerd. En ik heb begin van de week mijn eerste ontmoeting gehad met het bestuur. Ik heb ze gevraagd, oriënteert u? Een paar weken, 2, 3 weken. En laat me kijken hoe het loopt met SZF. En de rapportage van het bestuur was van die aard dat we hebben gezien dat er zaken gebeuren die duiden op ernstige tekortkomingen tijdens het functioneren van de directeur. Maar we hebben ruimte nodig om even goed ernaar te kijken, dingen op een rijtje te zetten. Dat is de reden waarom ik de directeur heb gevraagd om met verlof te gaan, zodat wij de zaken goed kunnen uitzoeken. Ik denk dat we vandaag, uiterlijk morgen, alles op een rijtje hebben en dan zullen we de samenleving daarover informeren. Nee. We kunnen nog niet in detail gaan, omdat ik heb graag dat we ook aan de directeur in kwestie de mogelijkheid geven om zich te verschonen waar nodig. Dus we denken dat voor nu, om het onderzoek, intern onderzoek natuurlijk, want uiteindelijk als er strafrechtelijke dingen zijn, dan zal dat bij de PG gaan. Maar het intern onderzoek nu, we hebben clear coast, omdat de directeur met verlof is gestuurd, waardoor de zaken goed uitgezocht kunnen worden. Maar ik kan niet in verder detail gaan, omdat we pas gestart zijn met het onderzoek. De president is helemaal op de hoogte, is geïnformeerd. En het een en ander gebeurt ook op instructie van de president. De samenleving zal omstandig worden geïnformeerd, zodat we klaar zijn met het intern onderzoek.